Hallo allemaal bij vlog 23. En een hele goede vroege morgen. Welkom bij de volgende vlog. Ja. Ik heb geen idee wat jij erop hebt gezet allemaal. Nou, jullie gaan kijken naar datgene wat wij deze week hebben gedaan. Heel veel tuinwerk, zwaar tuinwerk. Geen idee dat dat zo'n impact zou hebben, hè? Fysiek. Ja. En En hebben niet we... alleen, we hebben Babette's verjaardag gevierd. Dat was Ja. 21 oktober. Kaarten, allemaal welkom. En op haar verjaardag waren we bezig om een hele zware bank hier door de deur te manoeuvreren. En toen kreeg ze op een verschrikkelijke manier, kwamen haar pink en ringvinger kwamen ertussen. Ja. Het is net niet gebroken, ja, misschien moet je het even laten zien. Het is helemaal blauw. Daar ook. We zijn ontzettend dankbaar dat het niet gebroken is. Ja. Want dat had zomaar gekund. Zo hard was het. Ja. Ik dacht, het paste wel tussendoor. Paste er niet tussendoor. En toen kwam de klem tussen de bank en de deurpost. Ja, nou, dat is. Natuurlijk doordat ik een flinke ruk eraan gaf. Ja, jij dacht ook dat het gewoon kon. Ja. Ik dacht dat Babette zo ver was. Maar dus uiteindelijk is het mijn schuld. Wel, wacht. En we hebben binnen gewerkt, ook nog. Behalve de huiskamer hebben we gewoon in het huis kamers leeggemaakt. Ja, want ik weet niet of we jullie dat al verteld hebben, maar 3 december landde hier op Gjevik een aantal leden van mijn koor, Annemarie en de Pilgrim's Voices. In het totaal volgens mij 7 leden van het koor en de pianist en de violist van Passione. Dat was voorheen mijn begeleidingsorkest. En die moeten, maar die krijgen gaan. die krijgen hier allemaal een plekje. Het is improviseren, heb ik misschien al eerder gezegd. Kopzorgen, om dan even grof te zeggen, hebben we over de douche. Want er is er maar 1 douche die het met een klein straaltje doet. Maar dan gaan we proberen voor de volgende vlog om Ja. die op te lossen. We proberen het te fixen voor die lieve mensen. Maar het is natuurlijk, de posters zijn gedrukt. 3 concerten, eentje hier in Buklan, eentje in Lillesand en eentje in Christiansand. En ik denk dat het een heel mooi programma wordt. En het zijn allemaal geweldige zangers. Misschien is het goed om een stukje te laten horen van een van de YouTube filmpjes. Want ik heb zelf ook een YouTube kanaal waarop alle muzikale activiteiten staan. Maar we zien hem. Maar we zien daar wel heel erg naar uit om... Ja, en van zins om het op te nemen. Hè? Om het op te nemen, ja. En misschien zelfs het hele concert op te nemen en daar een special van te maken, zodat jullie mee kunnen genieten. We gaan met elkaar. Ze komen op 3 december aan, dan 4 december hebben we de generale. 5 december hebben we het concert in de Christiansand. 6 december hier en 7 december in Lillesand.
En dan 8 december maandag, dan vieren we met de zangers, samen met de zangers in ieder geval, Sinterklaas. Nou, dat is lang geleden dat we dat gevierd hebben. Ja, dat is enige tijd geleden. Ik weet niet of de Goed Heiligman Noorwegen kan vinden sowieso. Nee. Ik bedoel, hij komt uit Spanje, dus ik neem aan dat hij niet van kou houdt. Dat is een hele wereldreis. Dat is een wereldreis. Maar ja, het beloven gezellige tijden te worden. Veel plezier bij deze vlog. En tot straks. Ja, hadden. Wil je de mijne ook gereed maken? Ja, zeker wil ik dat. Hebben we allebei een harnas? Ik heb mijn harnas al om. Het zijn wel dorstige monsters hoor, hé. Ik zeg, het zijn wel dorstige monsters. Nou, we hebben dus al heel veel hier aan de helling plat gehaald. Maar nu is Annemarie daar bezig. Er staat nog een klein driehoekje, zoals jullie zien. En dat gaat Annemarie nu even weghalen. En dan hebben we bijna de helling plat. Zodat we ook kunnen zien wat er aan stenen en boomstronken en zo is neergegooid. Want dat is niet zo heel erg prettig. En daar verswik je ook makkelijk je voeten op.
De houtschuur komt zo langzamerhand tot zijn voltooiing. Ik had al eerder gefilmd dat er prachtige planken op het terrein lagen. Maar die zitten stikvol met lelijke spijkers. Isn't it, Babette? Vreselijk. Ze hebben 4 kanten. En ze zijn er bijna niet uit te krijgen. Ik weet niet hoe het kan, maar het is verschrikkelijk. Maar goed, als ze eruit zijn, dan heb je een mooi plankje. Dus dat doen we dan maar. Want ik denk dat deze dikste planken, nou die zullen wel, ik denk 25 tot 50 euro zijn. Ja. Dus per stuk. Nou, hier hebben we de pallets. En daar een soort hokje gemaakt waar berkenstammetjes inmiddels van eigen terrein gaan liggen drogen voor een jaar. Weer pallets. Het terrein stond vol met die ronde palen en hekwerk. Dat hebben we er allemaal uitgehaald. Heel handig voor als we inderdaad hekwerk op het terrein zouden willen maken. En ook daar weer stammetjes van eigen grond die gekloofd moeten worden. En daar staat de geweldige kloofmachine die we van een broer hebben gekregen. Die we nog niet gebruikt hebben. Want we moeten nog eventjes kijken naar de elektriciteit uit de grote barn. Maar dan kunnen we hier heerlijk gaan kloven. En dan hebben we dus zeg maar, het is iets wat heilig in de lucht. Echt op zijn herfstachtig. Prachtig natuurlijk met al die kleuren. Zelfs de lupine die zijn opnieuw gaan bloeien, hè? Ja. Dus dat is het rechterdeel. Het rechterdeel van deze overdekte schuur is dus voor de houtopslag. Zoals jullie zien. Dat deel wordt komende zomer de buitenkeuken voor de campinggasten of de caravangasten of de mobielgasten. Campergasten bedoel ik. Dus dat is nu bijna leeg. We vonden echt zo schattig. We vonden dit bankje. Moeten we iets of wat opknappen. Maar hoe schattig wil je het hebben? Dus lekker bezig. Het is hier zacht beton, of hoe noem je het? Zacht asfalt, zoals ze dat noemen. En overal door het zachte asfalt komt het gras naar boven. Ja, dat andere spul, lupine. En lupine, ja, dat is nog veel erger. Want dit, eigenlijk tot aan die hoop daar, maar dit ook allemaal, hieronder ligt allemaal grind. Maar dat is niet meer zichtbaar. Dus het enige wat we kunnen doen is zeg maar wegsteken. En zorgen dat het weer bloot komt te liggen. Maar dat is wel een klusje. Kunnen jullie ons ook komen helpen? Hulp gewenst. Misschien niet eens meer in het najaar, maar volgend voorjaar. Nou, dat zou wel leuk zijn. Ja, als mensen nou denken, vinden ze dat nou leuk? Nee, echt niet hoor. Ik vind hier helemaal niks aan, maar het moet gebeuren. Ja, maar ja, dat is inderdaad ook onderdeel van dit soort... Ik heb er eigenlijk een schurftekel aan. Annemarie die houdt het meest van opbouwen en slopen. Maar ja, dit is gewoon eigenlijk heel vervelend. Ja, omdat eigenlijk gaat het een beetje boven je macht. Ja, Heb je niet het goede gereedschap? nee. Nee, en ja, eigenlijk is het gewoon, het is zeg maar zoveel. Dat... hier gaat zeg maar ook je spade van kapot. Die wordt zo bot als, hè? Ja. Nou ja. Na gedane arbeid is het eventjes goed rusten. Toch? Ja. Je gaat dan uiteindelijk zo zweten. Hè? Het is ook zo zwaar hier. Het is slecht weer.
Het is echt heel, Echt heel, Noors, hè? heel slecht. Noors weer. Koud. Nat. Nee, zonder gekheid. Het is hier echt een fantastisch. Heel, We hebben al heel wel- mooi najaar. Ja, nou, we hebben de eerste 2 weken van september heel vervelend. Toen de familie er was. Toen de familie er was. Echt slecht weer gehad met veel regen en donkere dagen. En nu is Maar het het eigenlijk al een tijdje... Het ontbrak niet aan de gezelligheid, hè? Oh nee, nee. We call it a day, zeggen ze dan. En dit is wat we gedaan hebben vandaag. Maaien. En dat is best wel een heel stuk. Het hout ook verder opgeruimd. En allemaal hopen gecreëerd. Die we dan vervolgens naar beneden gaan brengen. De helling af. Daarheen. En als het dan helemaal alles gemaaid is, dan gaan we zorgen dat de fik erin gaat. En dan zijn we ook al van alle zooi gelijk af. Maar nu maar eens even een hapje eten. Deze kamer is alles zo uit het raam ingezet. En daar is in de afgelopen weken iedere keer wat uitgehaald. Waardoor de bende alleen maar groter wordt. Maar we gaan dus nu zorgen dat deze kamer helemaal leeg komt. En dat de spullen op de kamers op de tweede etage komen waar ze moeten. Zodat het weer orde wordt. Deze wasman, wat wil je daarmee? Die moeten naar de kelder zodat de wasgoed mee naar boven kan. Ben jij iets speciaals aan het zoeken? Nou nee, ik ben gewoon eventjes aan het kijken welke doos naar wat moet met inhoud. Oh, dat is doos Suppel. Dit hebben we op de supper gevonden. En de familie had op verzoek zonnebloempitten meegenomen. Dus deze gaan we vullen met zonnebloemen. En die gaan we denk ik boven bij ons eigen balkon ophangen. Dus die moeten hier blijven. En volgens mij moet de rest gewoon nog naar de kelder. Heel veel bakjes voor dieren. Oh, nee, kijk dan. Oh joh, long time no see, maar wel echt een historisch dingetje. Ik weet niet hoe lang dat geleden is, maar toen 4 jaar, 3 jaar? 3 jaar, volgens mij hadden wij net dit huis gezien. En toen heb ik tegen jou gezegd, als we dat kunnen kopen, als we dat krijgen, Komt dat in de hal? dan wil ik deze tekst bij de administratie hangen. Oh ja, Dus dat bij de zou administratie. betekenen, om het nou maar even heel praktisch te maken. Ik vond dit. Nou, ik denk niet daar, want dan komt hij achter de deur en de administratiedeur staat open. Het staat trouwens prachtig tegen het blauw. Misschien moet je eventjes hierin komen, dan kunnen de mensen meekijken. Het is een tegeltje. Het was een heel mooi plaatje. Nou, waarvan je zou zeggen, ik hang dat nou niet echt in mijn huiskamer op, want dat is niet mijn stijl. Maar het is natuurlijk wel heel erg leuk zo met dat huis. En dan staat er, men jij om het huis, wie wil tjene harre. Zo, ik en mijn huis, wij willen de Heere dienen. En dat is zeg maar ook het, ja, Credo. het credo van dit huis en ons verlangen. Want dienen is gastvrijheid. Onder andere. Ja. Ja. Ik zie wel dat hij hier een beetje gebroken is, maar... Nou, dat zie je hier al vandaan niet meer. Dat is een meter afstand. Dus dat Maar komt helemaal hoe goed. gaaf. En dit blauw-grijs, Ja, past dat helemaal. past helemaal. Dus dat hoeven we niet te verven. Alleen maar eventjes inderdaad zorgen dat er een soort... Nou ja, dat ligt eraan. Want deze gaten, we gaan inderdaad weer afspreken wat we er ook mee doen, maar het blijft deze kleur. Ja. Dus zo zoeken wij altijd het compromis, toch? In dit wel, ja. In, Ik leg hem even hier weer.
Oké. En nu de winter aan gaat breken en het steeds vroeger donker wordt, helemaal als zometeen de klok een uur achteruit gaat, vooruit gaat. Wat achteruit zou betekenen dat we meer tijd krijgen om te slapen. Ja. Ik weet het niet meer. Ik vergeet het altijd. Drama, maar goed. Dat Is Babette bezig om gordijnen op te hangen. Daarbij is het met het oog op de inkijk, is het ook wel prettig. We hadden van de week 's avonds laat, ging de bel. Als je niemand verwacht. Babette zegt, Annemarie, we gaan samen naar beneden. Dus wij naar beneden. En er zit verder geen glas in de deur, dus ik kon niet zien. Dus deed de deur open, stond daar een man. Ja, hebben jullie mijn poes gezien? Ik vertrouwde het werkelijk. Voor geen cent. Maar goed. Deze dame. We hadden zo... Geloofde het? Ja, Babette die begon een gezellig gesprek. Ik zeg later, man, hoe kan je dat nou toch doen? Je kent die vent helemaal niet. Maar goed, dat is dus ook weer een van de verschillen tussen ons. En beide mag het er zijn. Je mag er zijn. Maar het is dus wel prettig om eventjes op deze manier een gordijn neer te hangen. Nou, het was nog prettiger geweest als hier net zoals overal ergens anders een stang had gezeten. Want die dingen die werken niet helemaal lekker meer. Oké. Maar goed. Maar het is een noodoplossing. Het is een oplossing. Ja. Nou, het grote moment is daar weer. Ik kan me nog herinneren op het Fjälldal dat ik dit aan het doen was. Toen was het heel veel wind, dan lag er heel veel sneeuw. Toen lag er heel veel sneeuw en toen was het heel erg koud nog. Nu is het hier herfst en het regent, pijpenstelen. Ja, en nog meer. Ik had me eigenlijk voorgenomen om totdat alles in mijn appartement geschilderd en gedaan was, om dan pas in te gaan richten. Dus om al mijn spullen ingepakt te laten. Maar omdat het allemaal veel langer duurt dan we dachten, en het gaat zo kerst worden en zo, dacht ik van nou weet je wat, maakt me ook niet uit tegen de tijd dat we een hypotheek hebben en we kunnen verf en alles gaan kopen, dan schuif je het wel aan de kant. En ze zeggen trouwens dat we een hele koude winter krijgen in Noorwegen. Dus Ja. dat wordt me wat, want het is hier natuurlijk toch heel anders dan in Lillesand. Ja, want deze grote kachel, die doet het helemaal niet meer. Want dat is aangesloten op de grote houtoven beneden en die gaan we niet meer gebruiken. Die is kapot ook. En dus we doen het met dit dingetje. Ja. Dus je kun je wel voorstellen dat wij een goed geïsoleerd huis hebben hier. Want anders dan was dat niet haalbaar. Nee. Maar het is ook zo op het moment dat er zeg maar ijzel of te veel sneeuw op de leidingen valt. Dat is natuurlijk niet de eerste keer dat dat gebeurt, dat dat knapt. En dan zouden we dus in principe zonder stroom komen te zitten en dus zonder warmte. Maar dat terzijde, we zullen zien wat gaat gebeuren. Maar ik heb in de snoerenbol heb ik geprobeerd alles weer aan te sluiten. En ik ga even kijken of mijn cd-speler, wat natuurlijk voor mij toch wel belangrijk is als muzikus, al denk ik voor iedereen, want wie houdt er nou niet van muziek. Allemaal verschillende soorten muziek, dat wel. Maar inderdaad, ik denk dat iedereen wel van muziek houdt. Even kijken, de versterker is volgens mij aan. Inmiddels weer een vlek in mijn broek, ik blijf echt niet schoon hier. Dan ga ik hem nu aanzetten. Ik moet nog wel even iets aan de snoeren doen, want het is allemaal wat te kort. Uit welke opera is dit? Prijsvraag. We kunnen er een kleine hint bij geven. Henk Elsing. Doris. Is dat zo? Goed geluid weer, hè? Kijk, hoe gaar is die? Hij is zwaarder als je denkt. Oké. Doe maar daar bij de...
Naar de auto en naar de aanhanger? Oké. Moet het beslag in ieder geval. Zet hem maar tegenaan. Rechter tegenaan. Leg maar tegen. In breed tegen u. Dan moet je tegen de onderkant. Ja, vandaag de grote dag. De hens in de eerste stapel. Daartoe gebruiken wij de fuel van de, hoe heet dat ding? Grasmaaier. Met een lap katoen. En dan ja, gaan we maar eens kijken of we de fik erin kunnen krijgen. Want het heeft gisteren hartstikke geregend. Dus alles wat droog was is nu nat. Maar ja, dat is ook eigenlijk gelijk de beste. Meest veilig. Ja, precies. Dus spannende. Fikkie! Ik zei eerder, we houden van een feestje. Maar nou zeg ik, we houden van een fikkie. Zo snel gaat dat. En nou eens kijken of het gaat branden. Misschien kan je daaronder, daar is het opgedrippeld. Misschien dat als je daar een vlammetje bij houdt, dat het daar ook gaat fikken. Ja, ik heb daar nog een doek, hè? Nou, misschien moet je dat gewoon gelijktijdig doen. Want je moet zo snel mogelijk een flink vuur creëren. Goed waar. Nee, dit is uit. Ik denk dat wij straks ruiken als gerookte palingen. Dat denk ik ook. Ugh, de wind staat, weinig wind, maar het staat deze kant op. Even Oké. Een beetje realistisch, alsof jullie erbij zijn. Horen jullie het knisperen? Houden jullie er ook zo van? Nou, wij in ieder geval wel. Oké. Even kijken of er omheen het allemaal goed gaat. Geen water nodig? Op dit moment niet. Het droogt natuurlijk heel snel, hè? En als het goed is, hebben jullie nu de vlog zitten kijken en wij zitten nog steeds te ontbijten. We zitten nog steeds aan tafel. We gaan het een beetje luikjes aandoen, zoals we dat dan zeggen, rustig aandoen vandaag. We zitten niet in onze beste momenten, moet ik eerlijk zeggen. Hè? Laten we deze vlog vooral niet Een happy the peppy zo van, oh, het gaat altijd goed, het is altijd fijn. smiling. Smiling. Ja. We zitten echt eventjes in een paar moeilijke dagen, zowel fysiek als emotioneel. Ja. Het wachten, Het valt ons zwaar. Ja, het wachten en ook de radiostilte van onze contactpersoon, omdat hij ziek is. Zodat we niet meer met vragen terecht kunnen, dat valt ons heel zwaar. Dus en, ja, we zijn allebei erg moe, hè? Ja, we zijn moe van alles. En, dus we hebben even wat nieuwe batterijen
oplaadkracht nodig. En daar is het weekend ook perfect voor. Dus dat, Ja, het is misschien nog wel goed om te zeggen, om dit soort projecten aan te gaan. We hebben daar natuurlijk genoeg voorbeelden van, hè, met het roerom en mensen die bij Ik Vertrek. Je moet daar denk ik wel een bepaalde karakterverandering voor ondergaan, in zoverre dat mogelijk is. hard voorhoofd hebben of een hard voorhoofd kweken. Ja. Wat nu eigenlijk gebeurt is, je hebt een soort timetable. Bijvoorbeeld voor example, zoals de Noorden dan zeggen. Aanstaande donderdag komt Annemaria van Koren, komt hier 2 nachten. Koren die gaat poturen, die moet weg. Dus die vroeg, kan Annemaria niet bij jullie logeren? Nou, we hebben gelijk gezegd, toen we dit huis kregen, het moet een huis van gastvrijheid worden. Dus we hebben gezegd, ja, dat willen we zeker. Daar moeten dingen voor in orde gemaakt worden. Zometeen komt de groep, dan moeten de kamers klaar, warm en gezellig zijn. Ik zie dat voor me en ik zet daar de punt en ik heb de neiging, mijn karakter is zo, oogkleppen op en strak daar naartoe. Gaan met die banaan. Babette zegt dan, Annemarie, je moet pauzeren, kom op, kom eventjes zitten. Terwijl ik heb zoiets van, ik moet naar dat eindpunt toe, ik wil het klaar hebben. En ik kom er langzamerhand achter dat ik dat niet vol ga houden als ik dat blijf doen. Is dat dan vervelend? Nee, want ik vind het allemaal even leuk. Nee, het is leuk werk. Natuurlijk zijn er wel klusjes bij die niet leuk zijn, maar het is op zich hartstikke leuk werk. Ja, ik heb er heel veel plezier in. Ja. Maar door en dan s'avonds in bed liggen denken, morgen ga ik dit doen en dan 's ochtends wakker worden, vandaag ga ik dat doen. Dus je staat ermee op en je gaat ermee naar bed. Niet uitgaan, zeg maar. Knopje gaat aan en niet meer uit. Nee. Nou, dat is geen goede... En dat merken we bij ons allebei. Dus we moeten toch ergens een soort holhouwer zien te vinden. Ik weet nog niet waar het knopje zit. Misschien hebben jullie suggesties hoe we dat kunnen aanpakken. Misschien hebben jullie ervaring of familieleden die daar ervaring mee hebben. Dan kan je natuurlijk zeggen, ja, jullie moeten het gewoon rustig aandoen. Maar dat is iets te simpel gedacht. Als je zeg maar zo'n groot huis hebt en je wil eigenlijk per 1 april open, dan moet er een goede planning zijn. En moet je gewoon ook heel veel nadenken. Dus ja, eigenlijk verwacht ik van jullie ook geen oplossing meer. Ik heb ze zelf niet eens. Ja. Dus bedankt voor het kijken. Soms misschien een beetje te veel van alles in de tuin en zo. Maar Of te veel kletsen. Maar het is een weergave van wie wij zijn en van wat wie we we doen. zijn en wat we doen. En daarbij willen we zeggen, als jullie het leuk vinden allemaal, alsjeblieft like, subscribe, heel graag delen. Andere mensen over onze vlog vertellen. Maar we zitten op de 280 abonnees. And counting. Dus keep on doing the good work. Tot de volgende keer. Ade.